DNA Lab Suriname wil een bijdrage leveren in de gevallen van seksueel molest. Het vraagstuk, dat nog een taboe is in Suriname, wordt in familieverband, maar ook op de werkvloer, vaker onder stoelen of banken geschoven vanwege vrees, zegt Frank Tull, algemeen directeur van de Tull Groep, waaronder DNA Lab Suriname valt. DNA Lab Suriname heeft nu een protocol ontwikkeld om slachtoffers te helpen de gepleegde daad aan te tonen middels een DNA-onderzoek. En wanneer je dus sprake hebt van seksueel misbruik, het zij in families, maar je hebt ook op de werkvloer dat er vaak mensen die in autoritaire posities gebruik maken daarvan en hun collega's, medewerkers of nieuwkomers seksueel misbruiken onder druk, etc. Dus belangrijk is dat wanneer er geval is van misbruik, dat wij de slachtoffers een protocol doorgeven. Dat ze weten dat ze hun onderbroekje, dus hun undergarments, kunnen afgeven waarin er eventueel, als er geen condoom gebruikt is, dat er spermalekkages komen. En wanneer we zo'n onderbroekje hebben opgeschept, die we daar ook specifieke instructies voor, die gaan in een papieren zakje en die komen dus naar ons toe en die verzenden we naar ons moederlab in Ohio in de United States. En daar krijg je dus dan detectie, sperm detection, waaruit je dus dan forensisch onderzoek doet, krijgt en dan krijg je daaruit een DNA-profile. Volgens Tull zal een aangewezen dader onder druk van de politie of vrijwillig ook getest worden. Maar mocht het zijn dat de persoon niet wil meewerken, zijn er andere manieren om het onderzoek te voltooien. Bij de agressor, dat is dus de dader in dit geval, daar doen we een boekelswap. Dat gaat aan de binnenkant van de wang, in de wangslijmvlies, halen we het primair DNA-materiaal op. Nou, als dat niet het geval is, de persoon wil niet meewerken, kan zo'n slachtoffer ook nog ander materiaal oppikken, bijvoorbeeld een tandenborstel of een wegwerpscheermesje of wat slijm van de persoon als hij toevallig verkouden zou zijn of gesnoten in zijn neus of in een servetje of in zijn badoek. Kunnen we dat oppikken en DNA laten onderzoeken. Het moment is dat je die DNA-match hebt, dan heb je dus, of laat me zo zeggen, die DNA gevonden, dan ga je matchen. En dan kunnen we zo dus die agressor officieel per rapport aangeven. Het volledige interview met Frank Tull over DNA-onderzoeken is vanavond te zien in ons programma In Gesprek Met op kanaal 12.1 om 8 uur.